Welkom bij L1 Sport met de highlights van het Limburgse voetbal. En we beginnen met de Graafschap tegen VVV. Binnen 10 minuten raakt ex-Roda-speler Arjen van der Heijden de paal. De tweede grote kans voor de Superboeren treft daarna wel het net achter VVV-keeper Schoonderwald. De Griek Dimitrios Theodoridis, overgekomen van het tweede van AEK Athene, scoort de 1-0. VVV komt vervolgens verrassend snel met een antwoord op de Vijverberg. De steekpaas van Joren Triep is prachtig. De aanname en afronding van Navarone voor nog mooier. Met een goede goal stelt VVV orde op zaken, maar de 1-1 houdt slechts 8 minuten stand. Doordat Laie Croma zijn man laat lopen en niemand in plaats van hem ingrijpt, kan Otniel Raterink met een beetje geluk de Graafschap weer op voorsprong zetten. Vlak na rust gaat doelman Schoonderwald enorm in de fout, maar hij herstelt het zelf. Toch levert het eenrichtingsverkeer richting de fanatieke aanhang de Graafschap opnieuw een treffer op. Milan Smits weet het gaatje te vinden tussen alle benen op de doellijn. Een kolkende Vijverberg brengt VVV in de problemen. Met een goede redding na een vrije trap van El Kadiri houdt keeper Schoonderwald VVV in de wedstrijd. Waarna Nazim Ait Mouhou de opbouw van de Graafschap met een sliding onderschept. Dan denkt iedereen dat Mouhou gaat overspelen, maar de Franse Marokkaan maakt het slim af. Ondanks dat er na de aansluitingstreffer nog ruim 10 minuten te spelen zijn, verliest VVV nipt met 3-2. Twee mooie fanloze goals zijn niet genoeg voor een puntje in Doetinchem. Je merkte dat het publiek achter de Graafschap ging staan en dat het voor jongens bij ons de eerste keer is in zo'n stadion. En dan gaat het leven en dan zie je dat sommige jongens misschien zenuwachtig worden. En ja, daardoor kwamen we snel 1-0 achter, maar ja, het is wat het is. Dan naar Brabant, waar MVV op bezoek gaat bij Top. Bij Top Os zet ex-MVV'er Mart Reemans de aanvallen op. Hij stuurt Hinoke weg die Kanoussi, de rechtsback van MVV, passeert. Waarna de verdediging open ligt en Delano Fanello 1-0 kan maken voor Top Os. Te vroeg in de wedstrijd komt MVV achter. Pas richting het einde van de eerste helft komen er kansen voor MVV met Breugelmans. De afgeslagen bal komt via Van Kempen bij Silva Timas terecht. De eenmalige international van Kaapverdië stuit echter op oud-MVV-keeper Mike Haverkotte. Kanoussi en Delano Assante zetten op slag van rust weer een Maastrichtse aanval op. Maar de voorzet van Assante is net niet zuiver genoeg om Tijmen Verheijen, de gelijkmaker, te laten scoren. Na rust verschalkt Ilano Silva Timas vanaf zo'n 40 meter bijna doelman Haverkotte. Pech voor MVV. En de pech wordt groter wanneer scheidsrechter Gerrits een overtreding op Wout Komans door de vingers ziet. Mart Reemans profiteert volop met de tweede Osse goal. Juichen doet Reemans echter niet tegen zijn oude club. Dat alle goals in de tweede helft bij Top Os over de rechterkant worden opgezet, zegt genoeg over de MVV-verdediging. Mart Reemans krijgt zo de gelegenheid om zijn tweede doelpunt van de avond te maken. Alsof de afstraffing voor MVV nog niet groot genoeg is, er komt ook nog een vierde goal van de voet van Cas de Wit. MVV beleeft zo in Brabant de slechtste seizoenstart in jaren. We begonnen de voorbereiding met elkaar 6 weken geleden. En, de laatste 3 weken zat er echt een stijgende lijn in. We speelden best goed, het stond verdedigend goed. En dan, als het nu voor het echi is, dan, dat het dan zo 4-0 is, ja, dat ziet niemand voor zich, zeg maar. Fortuna Sittard opende het eredivisie-seizoen met een 2-2 gelijkspel tegen Go Ahead Eagles. Falco Kremers blikt terug. En zo werd het een wrange avond voor Fortuna Sittard. De betere ploeg, de betere kansen, maar uiteindelijk tevreden moeten zijn met 1 punt. En dat leverde gemengde gevoelens op na afloop, zoals bij trainer Danny Buis. Zeggen dat toch wel het positieve gevoel toch wel overeerst. Dat is bijzonder voor mij.
corners en standaard situaties moet je met 1 man meer, mag je niet tegen krijgen. Dus. Hoe weet je daarin Matthijs iets? Niet verwijten, maar dit is wel waar hij een stap in moet maken. Want nu staat er iemand bij hem, hij wil uitkomen, hij wordt een beetje gehinderd, daardoor zit hij mis. En er zitten er nog 2 mis achterin bij de tweede paal en ze tikken hem binnen. Dus dat kost heel veel. Scoren bij het Fortuna-debuut in de Eredivisie. Dat lukte enkele grote namen in het verleden. John Linfert, Roberto Lancourt of Burak Yilmaz. En na gisteravond kan aan dat lijstje worden toegevoegd de jongeling Philip Bretijn. Ik denk dat iedereen daarvan droomt. En op naar meer zou ik zeggen. Ondanks het resultaat gaat Fortuna na deze wedstrijd met vertrouwen richting de komende wedstrijden. Te beginnen volgende week zondagavond pas om 8 uur dan in Breda. De volgende tegenstander die wacht is NAC. En tot zover voor nu. Maandag zijn we weer met de highlights van Helmond Sport Roda JC. Tot dan!